Matten zit aan de tafel. Hij is aan het eten. Jerpels, maar spruitjes en een bruine gehaktbal. Dat smaakt het. Oh. En als alles op is, dan neemt er nog een stukje cheese. Oh ja, lekker. Onder morgen hing het een kalender. Op een kalender staan letters en cijfers. Waar had hij maar een viltstift opkrast? Oh, dat heb ik die. 22 maart. Ja, 22 maart. Toskedokter. Dat is Joet. Joet maat ik nooit de toskedokter. Het staat op een kalender. Oh, dan kan ik het net vergeten. Daar komt Elske aan. Elske is een ein. Ze wil even een praatje maken met Matten. Elske zucht nou ook de kalender. Ze zei het. Master Joert naar de toskedokter, Matten? Ik lees het op een kalender. Oh ja. Ja, oren, dan moet ik er wezen. Maar eerst moet ik nog toskeboisselen, Elske. Zo, alle stukjes jerpel en spruitjes en vlees, die moeten er wezen. Kan ik met mij, Matten? Ik kan er nooit bij de toskedokter geweest. Ja. Nou, dat kan wel verzeld. Matten gaat naar de bijkamer om het toskjes te boisselen. Elske de ei rent efter hem aan. Ze vindt het allereerst zo spannend. Matten pakt een glas en hij docht er wat wetter in. Dan krijgt hij de toskeboissel. Het is een mooie reden in. Wat is dat voor een nieuwe ding, Matten? Het lijkt wel een bjenderke. Ja, dat had je niet zo gek bedacht, Elske. Het is een bjenderke voor de tosken. Zo. Maar moet maar even zien wat ik nou doe. Hè? Elske stiert haast maar de snaffel boppen op het moeske. Zo graag was alles zien. Matten pakt een tube Ja, en knipt er wat in. Ja. Heel stadig komt een witte klodde uit het gatje van de tube. Het witte gwot komt op het toskeboissel. Kwak. Het roept naar pepermuntjes. Ja. Zeg, Matten, kan je dat opeten? Nee. Toskeboisselen is goed, is net om op te eten. Nee, maar om uit te boisselen. Nou, maar Elske, zo maar even, zo. En Matten begint te boisselen. Het toskeboissel gaat heen en weer. En op en del. En alle toskjes komen onbaar. Hij boisselt de toskjes aan de voorkant. En dan aan de achterkant. En ik nog aan de zijkanten. Nou, en als alles dan mooi skin is, dan speelt er maar wetter het toskeboissel goed weer voort. Zo, dat is clear. Die hele moezemoele die is wel lekker fris, Elske. Kwak. Maar mag ik een keer, Matten? Hast du wat toskjes, Elske? Doet die snaffelen ziepen? Elske docht de snavel wiet iepen. Maar ze had net toskjes. Hast net toskjes? Ze had eens een soortement van zeef in haar bekje. Dat broekt ze om het eten uit het wetter te zeven. Maar Elske wil ek een frisse snaffel ha. Matten had nog wel een nieuwe toskboissel te lezen. Die maar Elske wil ha. Even later borstelt Elske om raak. Ja, nou. Ja, zo maakt het. Ja, dat is goed. En dan even zien. Ja. Zo, Elske. Zo, wij moeten nou naar de toskedokter toe, hè? Nou, eerst nog even in de spiegel zien. Ja, mooi schijn, Matten. Vies doe ik met Elske? Net een gotje te zien. Of Matten de Moes echt geen gotjes had, dat ken je met moon zien. Lekker koesen, ontmoen.